Een goedenavond allemaal. Het is vrijdagavond en we zijn aanbeland in Friesland, in Terkapelen, als ik het goed uitspreek. Ik spreek natuurlijk geen Fries. En we hebben daar weer een redelijk nieuwe camperplek gevonden. En we nemen jullie even mee. Ik zal even de camera draaien. Dan staan we bij het recreatiebedrijf Herenzeil. Kun je ook sloepen en zeilboten huren, zoals je ziet, kano's en suppen. En hier de koe. En dan lopen we even het terrein op. Eventjes aan deze kant filmen, want dat is een groot parkeerterrein. Vooral voor mensen die hier een bootje hebben liggen of een bootje willen huren. En als je dan met je camper aankomt, het zijn vooral campers die we hebben zien staan, dan meld je je eigen uiteraard eerst even bij de receptie. Daar lopen we nu even naartoe. Hier op de hoek. De eigenaren wonen daar in het in de schuur, zeg maar. Daar hebben ze een woonruimte gecreëerd. En daarachter, daar zit de receptie. En daar hebben we ook heel veel reddingsvesten zien hangen voor in de boot, die hier gehuurd kan worden. Hier hebben we ook nog een stukje parkeerterrein verhard. En hier de jachthaven met allemaal bootjes die gehuurd kunnen worden. Aan de overkant zien we het toiletgebouw en een oude schuur met een vervallen woonhuis ervoor. Ja, dat moet gesloopt worden, want daar valt niks meer aan te repareren, ben ik bang. Net nog even met de eigenaresse staan te praten. Want ja, ik had toch nog wel een paar vragen. Dus ze kwam meteen naar buiten toen ze ons zag. En hele vriendelijke mensen. Die het echt proberen op te bouwen. En dat betekent ja, natuurlijk dat er sommige dingen ook nog niet gereed zijn. Maar er wordt hard aan gewerkt. En dat zal volgend jaar waarschijnlijk wel in orde zijn. Bijvoorbeeld hier is de vuilwaterstort en je chemisch toilet. Dat mag in dezelfde put. Hier zo. En ja, dan moet je dan ook nog even wat water spoelen. En dan komt nog een aparte aansluiting voor je chemisch toilet schoon te spoelen. Ja, dat is er gewoon nog niet. En dat is toch wel wel jammer nog. Maar dat gaat er zeker komen. Hier het toiletgebouw. Het ziet er keurig netjes uit. Het toilet, de douche, kost 50 cent en het is allemaal keurig schoon met toiletpapier. Prima in orde. Nou, dan moeten we even een stuk lopen en dat is jammer zou je kunnen zeggen. Het is natuurlijk niet zo, want je bent met de camper. Je hebt zelf je toilet aan boord en je eigen douche. Maar stel dat je gebruik van een douche en toilet zou willen maken, dan is het toch nog wel een behoorlijk stukje stiefelen. Nou, hier allemaal leuke bootjes.
En dan gaan we even die kant op. Ik zet even de camera uit en dan zet ik hem zo weer aan. Nou, we zijn een stukje verder gelopen. Ik draai heel even naar links. Ik weet niet of het te zien is, maar in de verte daar zit een foodbar picknickers. Met, ja, niet echt mijn kaart, maar ik zie toch wel meerdere auto's staan. Dus het zal ongetwijfeld in trek zijn. Je ziet het. Er wordt hier een tent opgebouwd. Hier ligt een woonboot. Daar zullen mensen ongetwijfeld vast wonen. Hier nog een tent. Met een stroomplek. Maar je kunt er ook heel goed met je camper staan of met je caravan. Hier nog een mooie plek. Ja, je zou op deze plek nog wel stroom kunnen gebruiken, maar dan moet je wel een hele lange kabel hebben. Voor de stroom heb je een extra adapter nodig. Die krijg je als je aankomt. Ook wel een leuke camper. Een beetje een off-the-road idee. Dus, lekker de barbecue aan. Hallo, goedenavond. En hier achter het water. Wij staan helemaal in het hoekje. Hier zijn ook nog een paar plekken. Op de achtergrond zie je de brug. En daarachter is het Sneekermeer. En wat we begrepen hebben, is het ook Sneekweek. Dus misschien zien we daar morgen nog wel wat van. We gaan een rondje Sneekermeer doen. Met de fiets uiteraard. Ze staan al buiten. En we zijn weer bij de camper aangekomen. En dan is dit ons uitzicht. En dat is niet verkeerd, denk ik zomaar. Stroom is wel apart betalen. 2,50 per nacht. En er komt nog 1 euro zoveel per persoon bij, volgens mij, voor toeristenbelasting. Hè? Maar goed, je staat wel heel mooi. We nemen jullie morgen weer mee op de fietstocht. Fijne avond.